Vrienden, ja, natuurlijk weer boers op vrouw gekeken. Ja, even, ik moet even wat rechtzetten in het begin. Want was vorige week was er enorm veel gedoe over dat ik die Janine, weet je wel, met die grote gok, die had ik de neus genoemd. Nou, dat mocht van jullie niet. Jullie zeiden, ah, Harry, dat moet je niet doen. Je moet mensen niet belachelijk maken vanwege hun uiterlijk en dit en dat en goed. Luister, ik luister soms ook naar de kritiek van jullie, dus ik noem haar niet meer de neus. Nou, zij zit in schapen, dus vanaf nu heet zij Lammetje, oké? We kunnen verder over haar heel kort zijn, want zij was een speeddater, maar ja, ik vind haar een beetje saai. Ja, het spijt me verschrikkelijk, maar dat is ze wel, Lammetje. En die gasten die op Lammetje afkwamen, nou, daar komt ook geen vuurwerk vanaf, hè. Dat je echt dacht van, wow, weet je. Nou ja, goed. Dus, die laten we voorlopig even voor wat ze is. Dan komen we bij die gozer uit Friesland, die Jouke. Bijgenaamd Boppen, wij kennen hem nu als Boppen. Maar Boppen, ja, weet je, Boppen die ziet er dan zogenaamd goed uit. En die krijgt dan allerlei vrouwen die er ook goed uitzien. En hij selecteert alleen maar op goed uitzien. Maar ik denk, al met al, als ik het goed bekijk, dan is Boppen niet zo leuk als iedereen denkt. Dat gaat straks blijken, vrienden. En toen hadden we natuurlijk onze Hans. Ja, de paardenman. Ja, die noemen wij Hinnik natuurlijk, voor het gemak. Dan weten we waar we het over hebben. En die kwam aan. Hinnik, die komt aan op een paard. En die schoot gelijk vol. Nou, hij had heus wel aardige dames. Maar wat blijkt? De buurvrouw heeft geschreven. Buurvrouw dacht niet bij zichzelf. Kom, ik ga even zo even langs bij Hinnik. En zeg, wat denken we ervan? Nee, de buurvrouw die ging ook inschrijven. En die zat daar ook ineens. En Hinnik vond dat dus leuk. Want Hinnik, dat kon je zien. Hinnik die denkt, oh leuk, de buurvrouw. En ja, dus ik denk dat dat wel wat gaat worden. Tussen Hinnik en de buurvrouw. En dan hebben we natuurlijk onze Rob. De fruitteler uit de Betuwe. Ja, die heb ik vorige week, heb ik die Flipje genoemd. Ook even een kleine correctie op deze bijnaam. Vanaf nu heet Rob Kersenpit. Klaar. En wat zagen we hem doen? Die ging gelijk als een dolle. Iedereen lopen zoenen en aanstellen en gedoe. En ik dacht bij mezelf, ja weet je, ik weet het niet met Kersenpit hoor. Ik vind hem een beetje eng. Ik vind hem een beetje creepy. Hij is misschien wel een beetje familie van de geilneef. Ik weet het niet met onze Kersenpit. Nee. En tot slot hebben wij natuurlijk onze Evert. En Evert die zit in de koeien en die heb ik Koetjeboe genoemd. En dat klopt ook, want hij zit alleen maar in zijn koeien. Dat zegt hij ook tegen die vrouwen. Die vrouwen zeggen, heb je nog een hobby? Nee, dat heeft Koetjeboe niet. Koetjeboe is helemaal in zijn koeien. Koeien en verder. En hij is een zwijgerd. Ja, dat is hij. Hij houdt niet van veel gebabbel. Koetjeboe is een echte boer. Hij denkt dat je mond er alleen is om te eten en om boeren te laten. Dat is het idee van onze Koetjeboe. Een gesprek wordt dan natuurlijk heel erg ongemakkelijk met Koetjeboe. Want ja, hij komt niet verder dan soms een paar woordjes, een zinnetje en dan hoep. En dan kijkt hij alweer weg, schichtig ook, naar die vrouwen. Zo van, oh, alsjeblieft, stel mij geen vraag. Dat is helemaal Koetjeboe. En wat krijgt hij dan? Dan krijgt hij ene mout. Ja, een van de aanstelleritis, mevrouwtje. En die komt daar, oh, wat heb jij mooie handen. Oh, ik ben zo blij jou te zien. Oh, god. Zit Koetjeboe ineens opgescheept met een bekakte hysterica. Maar dat had Koetjeboe even niet door. En daarom heeft hij haar wel gekozen in zijn laatste vijf. Maar er stond ook een mevrouw bij met een paars truitje aan. Zag ik, en die mevrouw, donker haar, paars, die mevrouw, dat gaat hem worden voor Koetjeboe. Want het is gewoon natuurlijk een hele, hele lieve man. Ja, dat konden we zien. En hij is mijn favoriet. En ik hoop ook voor hem
dat hij een hele leuke vrouw gaat vinden. Koetjeboe!